Goedenavond beste kijkers en welkom hier achter de kerk te Wemeldingen. Hier staat een prachtig Van Dam-orgel binnen met een heel interessant verhaal. Deze kerk had namelijk tot in de jaren 50 geen orgel om een iets wat bijzondere reden. Naast mij hier staat Jan Rubbens. Ja, Tim, ik ben al heel vaak in Wemeldingen geweest, in Zeeland de rondleidingen, maar nooit in deze kerk en nog nooit dit orgel gehoord. Dus ik heb er heel veel zin in. Nou, ik ook. Het is een prachtige kerk, het is een prachtig orgel en we hopen dat u ervan zult genieten. Tot straks! Tot straks! Ja, we zijn hier in een heel mooie kerk in Wemeldingen, de Maartenskerk. En we hebben iemand bereid gevonden die uitleg gaat geven over deze hele mooie kerk. Met wie heb ik het genoegen? Mijn naam is Marco van Dijken en ik ben kerkrentmeester in de Maartenskerk. Marco, ik en heel veel kijkers van kerkcursussen in Zeeland, die willen natuurlijk iets weten van de historie van de kerk. Ga je gang. Ja, dat is een heel lang verhaal, maar ik zal het heel kort proberen te houden. De Maartenskerk is van oorsprong heel erg oud. Dateert de eerste sporen vanuit 1200, houten kerkje op een verhoging in het landschap, een zogenaamde Vlietberg. Vroeger dachten ze ook dat daar mottenkastelen op stonden. We staan overigens naast de hoogste Vlietberg van Zeeland. Die kan ook bezichtigd worden met de Open Monumentendag. En ja, de kerk is in de jaren heen natuurlijk getransformeerd naar wat het nu is. Een wat grotere kerk met een tweede beuk eraan gebouwd op het zuiden. Oorspronkelijk is dit gebouw denk ik van steen geworden zo rond 1500. En er is een hele grote renovatie geweest in 1898. Toen is er echt flink huis gehouden, ander dak erop, et cetera. En in die tussentijd ben ik als kerkrentmeester en penningmeester ook betrokken bij het in stand houden van het pand. Dat doen we met monumentale subsidies. En we zitten nu in de tweede fase. Dus we zijn trots op de kerk en we proberen zo goed mogelijk de kerk te behouden voor degenen die na ons komen. Ja, en dan zie je een hele mooie lijnen en zo wat betreft de restauratie. Kun je dat even toelichten? Jazeker, dat is heel leuk, want we zijn natuurlijk ook open met de kunst- en natuurroute. Open Monumentendag. Kunnen mensen het hier ook van binnen natuurlijk bekijken. En het leuke ervan is, als je op deze wand kijkt, dan zie je eigenlijk de contouren van het eerste houten kerkje. En als je dan verder naar boven kijkt, dan zie je eigenlijk de oudere gevel waar we vroeger een puntdak hadden. En later is er dus nog opgemetseld, dat is die streep. En dat betekent dat de muur verhoogd is. En toen is er een platte dakconstructie gekomen om niet boven de klokkentoren uit te komen. Wij zijn natuurlijk heel benieuwd naar het ledenaantal van jullie gemeente. Het ledenaantal is natuurlijk dalend, helaas. Gelukkig zijn er ook jonge gezinnen in de kerk. Er is ook nog steeds een kindernevendienst. Nou, we hebben zo rond de 400, 450 leden. En op een normale zondag begroeten we altijd 80 tot 100 mensen in de kerk. En bij hoogtijdagen dan zit de kerk gelukkig nog vol. Maar helaas is de vergrijzing ook bij ons het geval. Ja, jullie hebben natuurlijk ook in het zomerseizoen toeristen. Vertel. Zeker. Nou, misschien een heel leuk verhaal van afgelopen zondag. Was er een familie die verbleef op de Oesterbaai, komen met heel gezin deze kant op. Nou, kereltje kan toevallig ook orgel spelen. Onze koster was daar ook heel erg enthousiast over. Dus die heeft de zondag bij het koffiedrinken ook nog een keer op het orgel gespeeld. En vervolgens was hij zo enthousiast dat hij op dinsdag tijdens zijn vakantie gewoon nog een keertje op een regenachtige dinsdag hier op het orgel heeft gespeeld. En nu heb ik zijn informatie. Het is een kereltje, is 12 jaar. Maar het zou zomaar eens kunnen dat op het moment dat hij weer in Zeeland is, dat we hem misschien wel een keer inplannen voor zo'n orgeldienst. Marco, ontzettend bedankt voor de gastvrijheid en de koffie, ook voor Ben en Tim. En Tim zit al te popelen bij het orgel om een prachtig orgelconcert te geven hier. Dank u wel.
Goedenavond beste kijkers en welkom hier op de orgelbank van het prachtige orgel hier in Wemeldingen. Het is een Van Dam, slechts 7 jaar ouder dan dat orgel in Wolvaartsdijk, waar dat we eerder deze serie al geweest zijn. En het lijkt er ook qua registers heel erg veel op en daarom ga ik daar ook niet al te veel over uitweiden. Wat het wel interessant is het feit dat deze kerk tot in begin jaren 60 en eind jaren 50 geen eens een orgel had. En dat kwam vanwege een legaat aan het eind van de 18e eeuw. Namelijk, gedurende de 18e eeuw begon het orgel weer terug zijn herintrede te doen in de Calvinistische eredienst, zodat het natuurlijk na de Reformatie, de eerste paar jaar na de Reformatie, niet werd gebruikt in Calvinistische kerken. En zoals altijd had men daar natuurlijk voorstanders en tegenstanders van. Kennelijk zat er hier in de kerk dus een oudere dame die streng tegenstander was van het orgel in de eredienst. En zij gaf dan ook alleen maar een legaat na haar dood aan deze kerk. Met als voorwaarde dat de kerk nooit een orgel aan mocht schaffen voor het begeleiden van de gemeentezang. Dat is meer dan een eeuw zo geweest. Maar rond 1905, 1906 begon het kerkbestuur zich te oriënteren naar eventuele mogelijkheden om juridisch gezien toch een orgel aan te kunnen schaffen. Nou, dat bleek niet mogelijk en het heeft nog tot in de jaren 50 geduurd toen men op het idee kwam om een privaat orgelcomité op te richten en dat dan dit orgel aan te laten schaffen. Zo had de kerk geen cent uitgegeven aan een orgel en kon men toch met een mooi groot orgel deze kerk begeleiden. Want natuurlijk in die tijd zaten de kerken nog vol en kon men heel moeilijk zomaar met een harmonium of koperblazers, zoals dat vroeger ook al eens een keer werden gebruikt, de gemeente begeleiden. Dat ging gewoon niet. Er waren te veel stemmen. Nou, voor de rest heeft het orgel niet heel veel bijzonderheden ten opzichte van dat van Wolvaartsdijk, zoals ik al zei. Behalve dat het iets groter is, hebben we een Dulciaan op het nevenwerk, waar dat prachtig klinkt met de tremulant. En op het hoofdwerk hebben we wederom weer die 3 sterke cornet. Dus een hele zachte cornet die we ook zagen in Wolvaartsdijk. Wel heel interessant, want heel veel Nederlandse orgels hebben een 4 of 5 sterke cornet. Dan onze laatste bijzonderheid is op het pedaal. Dat is de basson of de bazuin 16 voet. Zo'n prachtig diep 16 voet stongwerk. Dat hadden we niet in Wolvaartsdijk. Klinkt heel diep op het pedaal. En voor de rest zijn er, wat het orgel betreft, niet heel veel bijzonderheden. Behalve dan een beetje de locatie van de organist. De organist kan namelijk totaal niet zien wat er in de zaal gebeurt. En daardoor hebben we een hele handige camera. Relatief high-tech dit, want de organist kan zelfs switchen tussen diverse camerahoeken om zo alles goed in de gaten te kunnen houden. Dus in tegenstelling tot bijvoorbeeld Hengstdijk, waarin dat de organist zo recht de zaal in kon kijken, is dat hier niet het geval en moet de organist een camera gebruiken. Speelt niet heel handig, maar werkt wel degelijk. Ik hoop dat u zal genieten van de orgelmuziek die komt.
Nou, dat was dan weer een aflevering van de Orgels van Zeeland met Tim van Elderen en Jan Rubbens. Bedankt, Jan. Ja, jij ook bedankt. En natuurlijk Ben bedankt voor het opnemen en het editen. Ja, ik denk dat dat bedankje ook al op zijn plaats is. En we wensen jullie dan ook nog een fijne avond toe en we hopen dat u genoten heeft van deze uitzending. Tot de volgende.